Dus het is 2 uur lopen naar de wijde wereld, zegt de freule tevreden. Is dat ver? Ver genoeg, zegt papa. Dit is de Red de Wereld Boeken Show! Hop, zijn jullie er allemaal klaar voor, jongens en meisjes? Zijn jullie er allemaal klaar voor? Wat zie je er allemaal fantastisch uit? Hebben jullie dat helemaal speciaal voor mij aangetrokken vandaag? Als goed, zeg allemaal mamas en papa's en oma's en oma's en tantes, tantes aan. Hebben jullie er een beetje zin in? Ja! Mooi zo, achter doet ze. Louise en Onkel! En dan mooi op! Daar gaat hij. Amerika en Afrika, het oude Griekenland. De Himalaya en het Braziliaanse strand. Die af en toe een jongen van een onbekend ver weggestald. Hoeft niet ver te zoeken. Nee, je vindt het hier. Je vindt het hier. Je vindt het in de boeken. Kom maar mee! Dit is de Wereld Show. Hey! Dit is de Wereld Show. Hier zit vanavond boeken nooit boekenpret. Dit is de Wereld Show. Ah, zit er maar kijk, en dit is de fantastische blauwe, azuurblauwe bol. De wereld waar we met z'n allen op zitten. Het is een soort zwevende bol in het heelal. En wat ziet hij er fantastisch uit, hè? Hij is al heel erg mooi. Maar hoe zou je deze wereld nu nog mooier kunnen maken? Daar ben ik zo benieuwd naar. Hoe zou je deze wereld nog mooier willen maken? Wat zou je dan willen veranderen?